alleen maar iets over dat pad zelf als zodanig en de historie daarvan, de kleine historie, waarvan ik denk dat die erg belangrijk is. Pia met haar herinneringen als schoolkind elke dag over dat pad naar de school hier, zondags naar de kerk. En wat je dan als kind meemaakt onderweg, er was ook een plek waar water was. Ongetwijfeld is er gespeeld, er is er vast wel eens een ingevallen en noemt u maar op. Er werd veel gezwommen, zomers, maar dat deed je natuurlijk niet op weg naar school. Maar dat er wel eens eentje met een natte poot op school aangekomen is, zal ongetwijfeld waar zijn, om het maar zo te zeggen. Dat is de kleine historie, tegelijkertijd verbonden met de grote historie van Barendrecht. Ik voel me een beetje beschaamd om dat te vertellen, want ik ben misschien een van de minst historische figuren hier in Barendrecht. Nog maar 2,5 jaar hier aan de dorpskerk verbonden. Daarom hebben ze mij ook dit gewaad aangetrokken, want dat verbeeldde natuurlijk wel een beetje die historie. Dat werd in die tijd ook gedragen, het wetenschappelijk gewaad waar predikanten in de hervormde kerk gebruik van maakten. Maar die grotere historie, die zie je tegelijkertijd in het feit dat hier het dorp ophield, maar dat door die aansleping van de polder dus de dijken voortdurend verder gelegd werden. De Middeldijk, de Achterzeedijk, mensen kwamen daar te wonen. En met name dat kerkenpad was dus een verbinding tussen die nieuwe aanwinsten en de mensen die daar woonden en het dorp hier. Dus in zekere zin kun je zeggen, bij zo'n bordje even verwijlend, het is niet alleen maar de aanduiding van dat pad wat er liep, maar het is de aanduiding van hoe Barendrecht uiteindelijk in de loop der jaren gegroeid is. Er is een verschil van mening over uiteindelijk de betekenis van dat pad. Ingenieur Van der Giessen, die in het maartnummer van het contactblad van de historievereniging van 2007 nog schrijft, toen al overleden, maar daar staat een artikel van hem in, en die zegt dat pad, dat was er omdat de diaconie in de paddenwei zijn bezittingen had. En dat pad legde de verbinding met die bezittingen. Dat die bezittingen er waren, dat klopt. Maar dat daarom het kerkenpad geheten zou hebben, is maar de vraag. Ik denk dat het veel plausibeler is dat inderdaad dat pad er was om de bevolking van de Middeldijk hier naar deze kant van het dorp te brengen voor school en kerk.